wat is dat nou daar rechts onder in het raam? Ja, dat witte kastje. Rechts onder in het raam van jou uit. Camera. Is dat een camera? Ja. Oh. Ja, dat grappig ding. Camera achter het raam. Ja. Bewakingscamera, ja. Is dat nuttig in de boekoel? Dat was een tijd nodig, ja. Oké. Dat is een andere verhaal. Maar die dingen die we zien door achter de raam, reizigers, waar komt dat vanaf? Jullie mogen naar binnen. Ik doe wel een mask aan, dus is dat oké? Nou, je kunt het ook gewoon vertellen. We hebben veel gereisd in het leven. Backpackers, altijd 2, 3 keer in het jaar ergens naartoe, Amazones, Afrika, die soort dingen. En we brengen altijd iets mee terug. Altijd? En daar hangt ontzettend veel in de woonkamer. Oké. Maar dat moet je wel zeggen. Als je het binnen wilt. Kan dat met afstand? Ja, zeker. Ja? Nou. Sportpark Boekoel. Ja, die wilde er weggooien. Dan heb ik dat opgeknapt en ik ben aan het wachten tot die vragen om dat terug te krijgen. Want het sportpark ligt toch hierachter, hè? Hierachter, ja. Ja. Ja, ik ben zelf voetballer. Ah. Ja, sommigen nemen me niet als voetballer, maar ik ga mitspelen. Ik ben een Engelsman. Ik woon hier 30 jaar. Ja, ik vroeg me al af wat de roots waren. Ja. Ja. British, Ja, English. Ik voel me meer Nederlands als British, moet ik wel zeggen. Nou ja, en er zit zelfs een Limburgse tongval zit erbij. Ja, ik heb de taal hier geleerd. Hoor. Mijn vrouw is in Duitsland geboren en komt af en toe een beetje Duits door. Oh, dus je ziet allebei multicultureel. Ja. In Nederland, in Limburg. Europees. Europees. Precies. Hey, en hoe lang woont je al hier op deze plek? Op deze plek 22 jaar. Oké. En we hebben daarvoor een ander huis gehad op de Boekoel. Maar is dit niet de oude spelling, Boekoel? Ja, dat is Want het inderdaad. is toch OU tegenwoordig? Ja. Voetbalclub Boekoel is zo... Begonnen. Ja, en zo gebleven. En wat is dit trouwens? Dat is een wildcamera. We hebben hier een das. Ik heb een film van. Die komt naar mij toe gerend als hij mij ziet. Nee. Ja, inderdaad. Die komt hier door de... Die komt hier door. S'avonds. Als het donker was, rondom 8 uur, kwam hij altijd zo 7:30, 8 uur hier door. Als hij mij gezien had, dan kwam hij naar mij toe. Dan ging ik in de tuin rondvolgen. Een tamme das. Een das, ja, inderdaad. Maar was dat meteen vanaf het begin dat die das naar u toe kwam? Dat was mijn verjaardag. Ik was 60 jaar, ik heb 60 jaar verjaardag gehad. Ik zat hier alleen met mijn vrouw op het terras. En nog 1 keer kwam de das hier doorgelopen, had ons aangekeken, is weggelopen. De volgende avond kwam hij weer. Hij had me gezien, hij kwam naar mij toe. Bizar. Echt bizar. Maar dan komt hij komt echt bij je? Dat komt echt bij me. Ja. Dat komt op mijn been klemmen. Nee. Echt waar. En een volwassen das? Een volwassene das. Is het een mannetje of een vrouwtje? Dat weten we niet. Ik heb er niet gekeken. En doet de das dat nog steeds? Nu hebben we gezien dat de wildkamer komt rondom 3, 4 uur morgens. Ja, het zijn eigenlijk nachtdieren. hè? Ja. Maar vroeger in het jaar was het om 7 uur donker. Hoor. Wat grappig. En dan, dat is dus die wildcamera. Ja. En moet u daar elke dag dan het filmpje uithalen of gaat dat draadloos? Iedere paar dagen doe ik dat. Oké. Zit er een kaartje in of zo? Ja. Maar er gaat geen signaaltje af of zo als die beweging registreert? Ja, in het donker.
op de bewakingskamer kan ze wel zien dat dat een opnemen is. Oké. Maar met die ogen, met die blote ogen, kan ze dat niet zien. Kom er even bij. Ik weet niet wat aan de hand is dan. Nou, We staan er mooi erop, hè? Nou, We ik staan niet in de beste nee, kleren. maar ik zeg net tegen de mensen thuis ook al, Nee. dit zijn volgens mij mensen die houden alles keurig netjes bij. Want het ziet er echt allemaal keurig onderhouden uit. Dus jullie zijn niet alleen reizigers, jullie zijn volgens mij ook wel knutselaars, Oh, Ja, tuinliefhebbers. ja. ik bouw dingen uit tweedehands spullen. Ik geef veel dingen een tweede leven. Ik vind het gewoon mooi om dingen op te knappen. Hij vertelde nog, jullie zijn getrouwd? Ja. Hij vertelde net, wij zijn reizigers. Ja. Hoe moeilijk is dat om op dit moment niet te kunnen doen wat jullie zo heel graag doen? Nou, Heel dat mooi. is verschrikkelijk. Dat is verschrikkelijk. Ja, we hebben sowieso een paar moeilijke jaren gehad. Die is gevallen op vakantie in Burma. Hij had een hersenbloeding gekregen, had een noodoperatie gekregen. In Burma? Nee. Die had de operatie Ja. hier gehad. Daarna had hij 2 jaar chemo met kanker. En we waren net op het tijd om weer te beginnen met reizen. Ja. En kwam de corona. Zitten we nu een jaar thuis. En daar hadden jullie je natuurlijk zo op verheugd om na die moeilijke periode om weer lekker te gaan reizen. Ja. Hadden we. Ja, we hebben een eindreis vorig jaar in januari gemaakt om te kijken of dat überhaupt mogelijk is met de toestand van Ermgat. Ja. We gingen naar Portugal voor een week, dat ging geweldig. Dan hebben we een vakantie in Brazil gepland en dan kwam de corona. Ja, nou. En nu hopen we maar dat we onze vaccinatie krijgen en dan weer vrij zijn. Een beetje vrij zijn. Maar we zijn nog heel bang, moet ik zeggen, omdat ik zo lang ziek ben geweest. Ja. We gaan niet ergens voor winkelen nu of zo, wat, absoluut niet. Nee. Nee, ja, voorzichtig zijn en je verstand gebruiken, hè? Ja. Denk ik dan maar. Ja. En hoe lang is dat? Want volgens mij vertelde, mag ik je zeggen? Ja, zeker. Ja. We kunnen duzen. Ja, hij heeft net verteld dat je oorspronkelijk uit Duitsland komt. Ja. Hoe, Ik ben wel Nederlander geworden. ja, hoe hebben jullie elkaar leren kennen dan? Carnaval. Nee, Vastelavond in Duitsland. toch niet in Köln, hè? Nee, in Goch. In Goch. Ja, ja dat is mijn Ik geboorte. was bij de Britse leger in La Brugge. Maar dat is lang geleden, hoor. Dat is 35 jaar geleden. Ja, want ik woon in die omgeving ook een beetje. Ja. En het was altijd heel bizar als je dan net over de grens kwam en je kwam door die dorpjes, hè, Wemp en zo. Ja. Ja. Hè, dat waren eigenlijk complete Engelse nederzettingen bijna. Ja, Hè? inderdaad. Er waren heel veel Engelsen in de omgeving dan. Eerste woorden wat hij tegen mij gezegd heeft. Dat zeg je niet. Ja, ik zeg het wel. Die hebben me aangesproken in een café in Duitsland. En ik heb gezegd, ik versta je niet, ik ben een Engelsman. En wat die tegen mij gezegd heeft was, oh nee, ik hasse Englander. Ja, maar in die tijd was dat gewoon nog zo. Die maakten veel ruzie, weet je wel, in de Als ze wat discotheken en gedronken zo. hadden zeker. Ja. Dat doe ik nooit. Ruzie maken of drinken? Allebei. Oh, nee, je drinkt geen alcohol? Jawel. Oh, Oké. Vandaag heb ik niks gedronken. Nog niet. Nog niet. Maar, dus, Ermengardt, jij zei, ja. I hate English, of ik hasse Engländer. Ja. En wat zei jij toen? Ik heb het niet verstanden. Toen niet. Nou, dat is ook een beetje bazaar. Ik koos geen Duits en ik koos geen Engels. Hoor. Zo, ja. Maar we hebben in hetzelfde dorp gewoond en ja, één ding is na de andere in de tijd anders gelopen. En nu zitten wij 35 jaar samen.
En nog steeds gelukkig met elkaar. Nog steeds gelukkig. Ja. Zie je. Ja, kijk. Ik zie het. Ik geloof het meteen. Eén dingetje nog. Jij bent toen gevallen in Burma. Ja. Wat gebeurde er nou precies dan? Waren jullie in de bergen of zo? Of, We zijn over vele omgevingen geweest, Ja. waar dat mocht. Waar. Je mocht, ja, het was wie lang was je ziek geweest? 3 jaar, dat was 2,5 jaar geleden. Het was beperkt waar je naartoe zou kunnen gaan, maar die hebben wel omgevingen waar veel toeristische attracties zijn en zo wat. We zijn maar gewoon niet met de veel lokale buitenlandse bus, met de toeristen. trein en met de boot. Bijvoorbeeld op een boot van de hoofdstad naar Mandalay en al die soort The dingen. Road to Mandalay. Ja. Dat is heel bekend. Ja, we hebben veel mooie dingen Ja, gezien. wat het Maar was, wij ik reizen niet om toeristische dingen te zien, we reizen om de cultuur te Ja. erleven, om die mensen kennen te leren, om dat eten te eten wat die eten, om dat drank te drinken wat die drinken, Ja. om te feesten met die mensen, Ja. niet met maar die om- toeristen. Om op die vraag terug te komen, ik ben gewoon op een betonnen plaat gevallen met mijn hoofd. Maar ik ben weer opgestaan en ik heb gedacht, nou ja, weet je, heb je een beetje hersenschuddingen, weet ik niet. Ik heb eigenlijk niet zoveel gevuld. En later dan thuis, dan heb ik nog een keer mijn hoofd met de verbouwing. Nou, als we hier aan het bouwen waren, had die kop gestoten en dan kwam de tweede hersenbloeding. En dan, ja, die hebben mij in het ziekenhuis gezegd, nu had het geen zin meer om te opereren, om die overleeft het toch niet. Ja. Maar die hebben dat wel gedaan en die hadden het wel overleefd. Jo. Als die bijkwam, ja, met 2 slangen in de kop, die hebben 2 kaarten in de kop geboord. Als die bijkwam, hebben we daarover gehad en die hebben gezegd, ja, ik weet helemaal niks van de laatste week van mijn leven. En dan hebben we gedacht, ja, het is beter als zo te sterven als kanker te krijgen of zo wat. 3 weken later kreeg je kanker. Ja. Ja, dat is een beetje... Maar we zijn Ja, gelukkig. geloven. We leven bij allebei. We zijn, Jullie genieten van we zijn elke dag. tevreden.